De Eredienst is mede mogelijk gemaakt door Eredienst Kitchen. Hier bent u terecht voor al uw cakesoorten zoals marmer, red velvet, pruimencake en meer. Er wordt ook geleverd bij enkele supermarkten. Voor meer informatie bezoek de Facebookpagina Eredienst Berinebollen of stuur een berichtje op het nummer 8622520. Voor de wakker Suriname, de geest van God is met u. En een bewijs daarvan is, de wonderen zijn de wereld nog niet uit. Je ziet meneer Roy, die doof was in beeld. Je ziet ook meneer Roy, die andere meneer Roy, die kon niet lopen. Hij moest een rolstoel gebruiken. En al deze mensen, dat u ziet nu in beeld, ze zijn genezen geworden. Zij kunnen bewijzen dat de wonderen zijn de wereld nog niet uit. Dus maakt niet uit wat voor problemen je bent daar net mee maken. Het maakt niet uit wat voor situatie je bent daar net mee maken. Wanneer u in de levende God daarboven gelooft, dan zal hij ook dezelfde wonderen in uw leven verrichten. Ik wil dat u zou een glas water voorbereiden, omdat zo meteen gaan wij bidden in uw voordeel. We hebben een moment in ons programma dat we bidden voor u. Dan bereid een glas water voor. Daartussen ga ik u laten zien de universele kerk van Gods Rijk, waar het is en wat kunt u doen om hier naar de kerk te komen. U kunt de universele kerk van Gods Rijk vinden op verschillende locaties in Suriname. Onze hoofdkerk is gevestigd aan de Keizerstraat 159, hoek Volk-Derbystraat. Wij zijn dagelijks open vanaf 7 uur 's morgens. Ons filiaal aan de Toetonnenlaan is gevestigd aan de Copernicusstraat nummer 155. Hier bent u terecht voor diensten in het Portugees en ook in het Nederlands. Lelydorp, Indrekandiweg 490. Wij zijn gevestigd achter het HJ Retail gebouw. Kwarasang, Wayamuweg 111, in het Oud Theatergebouw. Flora, Mattenshooplaan nummer 9. Kommerwijnen, Pandit Moerlieweg 786. Nieuw Nikeri aan de Wilhelminastraat nummer 42A, hoek Durgasaustraat, welgelegen, Antonstraat 26. Domburg, Sir Winston Churchillweg 1164B. Koesewijnenstraat 47, tegenover Goede Verwachting. Voor meer info bel 8555519. En dat is wat gebeurt elke zondag in de universele kerk van Gods Rijk hier in Suriname. Je leest de Bijbelse tekst. Kom tot mij allen die vermoeid zijn en ik zal u rust geven. Dan u die daar bent vermoeid vanwege de problemen dat u bent net mee maken. God is u aan het roepen. Blijf niet thuis piekeren. Blijf niet thuis denken aan de problemen.
Neem de stap. Kom naar God toe, zodat deze problemen opgelost kunnen worden. En u kunt dat nu doen. U kunt daar nu vertrekken vanuit uw huis, nu op dit moment. Kom naar hier. Wij hebben pastoren die klaar zijn om u te helpen. Wij hebben nu een dienst die gaande is. En later om 6 uur in de avond hebben wij ook onze laatste dienst. Ik wil dat u zou aandachtig kijken naar deze getuigenis. Deze mevrouw gedurende 3 jaar lang. Ze had een hoofdpijn die heel sterk was. Daardoor ze kreeg ook andere problemen. Maar toen zij hier is gekomen, heeft geleerd hoe het geloof te gebruiken. Kijk, vandaag de dag is ze genezen. Bovennatuurlijk geloof. Gehoorzaamheid. Maken het wonder mogelijk. Alle dingen zijn mogelijk voor wie gelooft. Ik ga hoofdpijn. En nu dan heb ik voor mijn vriend. Quanto tempo você sentia essa dor de cabeça? Hoe lang gaat uw hoofdpijn? Olha, já tenho 3 anos. Al 3 jaar. 3 years! Consecutivos. 3 anos sem parar! Zonder stop. É a sua primeira vez aqui? Nessa igreja, sim. Ja, hier. Ó, first time in the Universal Church. Eerste dag in de Universal Kerk. Primeira vez! Eerste dag. 3 anos! 3 jaar. How many years? Hoeveel jaren? 3 years! Without stop! Have you looked? Você foi no médico? Was jij bij de dokter geweest? Sim, já fui várias Ja. vezes no médico. E was geweest? O problema do qual eu venho sofrendo Maar de probleem dat ik heb não é coisa para medicina, is niet É espiritual. Het is geestelijk. She has been going to Ze doctors, gaat de dokter gegaan. but our problem is not with doctors. Maar It's het is spiritual. Het is geestelijk. Mas hoje em dia te Maar liberta. vandaag heeft de Heer u bevrijd. Você crê nisso? Você crê nisso? Ik geloof. Jesus te libertou. Jezus heeft u bevrijd gemaakt. Não sente mais nada. Voor niets meer. Chega um filho e morre. Bovennatuurlijk geloof. Gehoorzaamheid. Maken het wonder mogelijk. Alle dingen zijn mogelijk voor wie gelooft. 3 jaar, weet wat dat is? 3 jaar en het voelen de pijn. Je gebruikt paracetamol, je gebruikt medicijnen, maar die helpen u niet. Zo was de toestand van deze mevrouw. Maar u heeft gezien, God heeft in haar leven gewerkt. Deze andere mevrouw, ze had wel een pijn, net als een knobel hier. 8 dagen lang. Maar toen ze heeft ook het geloof gebruikt, de Heer heeft ze haar genezen. Kijk aandachtig. Bovennatuurlijk geloof. Gehoorzaamheid. Maken het wonder mogelijk. Alle dingen zijn mogelijk voor wie gelooft. Ze bem weer. Only Jesus Só são as raízes. She would not stand by herself. But look at him. Look at him. Hey, are you there? Look at him. Clap your hands and shout to Jesus. God bless. Alle dingen zijn mogelijk voor wie gelooft. Het was sedert november verleden jaar. Ik was ziek. Ik weet niet, een soort verlamming. En ik was naar de dokter geweest. En ze hebben me opgenomen. En ik was daar in het ziekenhuis voor 2 weken. Maar in plaats dat ik vooruit ga, had ik meer naar achter
ik ga achteruit. En dan heb ik gevraagd voor dat ik naar huis wil gaan. En oké, ze hebben gezegd oké, maar ik moet mijn eigen risicopapier tekenen. Mijn neef, hij heeft, ik weet niet hoe hij contact met je hebt genomen, maar hij heeft gezegd van, hij heeft een pastor gevraagd om voor mij te komen bidden. Ja, je neef heeft ons gebeld. Dan ik kwam daar om je te bezoeken, een gebed thuis te doen. Jawel. U kon helemaal niet lopen, omdat ik ging daar in uw huis. Je was op een bed en je bent op de eerste dag hier gekomen met de rolstoel. Ja, dat was in, ik denk begin januari. Begin januari, ja, en ik ja, meer dan een maand. Ik denk, ja, meer dan een maand. Zo in februari was ik nog in die rolstoel. Was bijna 2 maanden dat u Ja. op de rolstoel zat. Ja, bijna 2 maanden. Laat de mensen zien, hoe was het? Hoe bent u gekomen hier? Ja, laat de mensen zien. Kom hier alsjeblieft. Hoe bent u gekomen met uw neef? Door uw neef heeft u gebracht. Laat de mensen zien. Ik zit gewoon zo en hij duwt me naar binnen. Dan zo bent u gekomen. Jawel. In een rolstoel en uw neef heeft u gebracht. Jawel. Hij heeft me zo gebracht, ja. En vandaag? Vandaag kan ik niet lopen. Niet meer rolstoel. Ik wil niet meer zien, want ik wil gewoon het lijkt als gisteren. Als in januari. Ik wil het niet meer zien. En vandaag de dag, wat doet u? U bent aan het werk, je kunt alles doen, je kunt lopen overal. Hoe is het? Ja, ik kan lopen overal. Bovennatuurlijk geloof. Gehoorzaamheid. Maken het wonder mogelijk. Alle dingen zijn mogelijk voor wie gelooft. De wonderen zijn de wereld nog niet uit. Daarom laten wij u zien. De mensen die hebben hulp gevonden hier in de universele kerk van Gods Rijk. Wat u bent nu aan het volgen is het gebed dat wij doen ook voor de familie. De dienst van zondag. Het is een complete dienst. Wij bieden ook voor de familie en de resultaten zijn er. Kijk aandachtig naar de getuigenis van mevrouw Kumar. Before I came to UCKG, I had a lot of problems. I had sickness, I had spine injuries. I came from a broken marriage, so I was very insecure. I used to drink. Due to this, I used to fight with my husband at present, and I used to drink a lot so that I can hide from all my problems, thinking that that was the solution. Then I started having a financial problem, so I started gambling, and that became an addiction as well. So due to all these situations, my children were very disturbed. It was kind of a life like everybody used to go in different directions, and full of problems, full of worries, sickness, financial problems, addictions, marriage problems, name it, I had everything. As I was growing up, I saw my parents fighting all the time. I would come from school, I would come from my grandmother's house, and I would see them fight every single day, and drinking. Monday to Sunday, they would drink. They would be drunk every time I would come home. I even remember a day that I came and with some friends I had drank, and I was a bit tipsy, and I was scared to come home to see, okay, if my mom finds out, what am I going to do? But I remember I came home that day and they were already too drunk to know that I was drunk. And that's how bad the situation was. I would do things with my friends, but I used to come home and cry myself to sleep. That was the point that I was at. And it even reached to a point when I was suicidal and I wanted to end my life. I was invited to UCKG Health Center, and I decided to go there on Monday.
And unfortunately, when I made up my mind to attend the service, my husband suddenly got sick that very day. He had stroke. During the service, someone laid their hand on my husband's head, and I actually poured out everything that I had inside of me. And I realized after the prayer that my husband was actually healed the same day. So for me, that was an eye-opener, because I was looking for help. With the way my life was, I went to tarot reading, I tried finding solutions beforehand. So I surrendered my all. And as I started attending all the meetings, like all the services that was going on, and listening to bishop, to pastors, and I started doing my chain of prayers, and slowly my life started changing. And I was stubborn. I didn't want to let go. So for me, it took me about a year and a half that I actually made up my mind. I said, no, I need God. I need to change my life, and I need to do something about it. I wanted that peace, that joy, that happiness that lasted forever, not something momentary. And that was the reason why I took part in the campaign of Israel. I used my faith. I was free. And when I let go of the things that God asked me for, I received His Spirit. I received His Spirit, and it was pure joy inside of me, something that it's like I never experienced before. A happiness that I was searching for in my family, in my friends, and I didn't know how to find. And it was only through the Holy Spirit. I was happy, and at that time, my sister, she was the only one that wasn't coming. So I knew the importance of having my salvation, and I wanted her to be saved. I wanted her to be with us in the same faith. And so about a year or so, another campaign came, and I took part in that for her to give her life to God, and for her to have a real transformation in her life. And then the same campaign that she's talking about, neither did I know that she was taking part in the same campaign for Arti, and I did the same one as well. I actually did my sacrifice. And while the campaign was on, I remember having a conversation with my sister. She was in church, but she was in and out, and she wasn't serious. And there was a day that she said to me, I believe that it was the Holy Spirit that worked in her. And she said to me, she said, I don't know if I will ever be saved. And she said to me, I don't want to go to hell. I want to go to heaven. And for me, that was, I felt it a lot. And I said, God, you have to change her. You have to change her life, because I can't see her go to hell. I cannot see her. If I'm saved, I know what it means. And I didn't want to see my sister go into hell, and I had to put my all there. I had to put my all on the altar. After the campaign, things started changing slowly. Arti started getting serious in her spiritual life. Today, she is blessed. She is a woman of God, totally changed with the things that she was doing, like before how she was. She is a different person, totally transformed today. Even though I was coming to church, I was very resistant in the beginning. It took me time to convert. It took me time to change. It's because I had a lot of things inside of me. As I was growing up, I came from a broken family. I was sexually abused at a very young age. And because of that, I had a lot of hatred. And it was hard for me to forgive. And that's what delayed my conversion with God. I didn't want to forgive. I had this thought in my mind, how can I forgive this person that pretty much ruined my life? And I believe that when they did the campaign, they did the sacrifice, God worked in us. God worked in me, and my vision changed. I was completely healed inside of me, that now when I think of my past, it doesn't hurt me as it used to before. Before, I felt like I was stuck in a moment. I was stuck in my past, and I was not able to move ahead. And as I started coming, I did a campaign of Israel for myself as well, to receive the Holy Spirit. I remember in a night vigil, it was a New Year's night vigil, I knelt down and I prayed and I asked God, I was like, God, this time next year, I want my life transformed. I want my life completely changed. But I also did a 21 days fast. It wasn't the time that we were having the Daniel's fast, but I did a fast of my own, because I knew the transformation that I wanted was spiritual. And today, I am different. I am happy. My family is blessed. I have
I have a good relationship with my mother, with my sister, and I understand now. And what I received, I want to give the same. The joy of having the Holy Spirit, I cannot express it in words, but it's amazing. And I'm very happy today. We actually can call it a family now. We do have family time. We sit together, we eat together, we have got our family time and we enjoy each moment that we have. Deze transformatie wil God ook brengen in uw leven, in uw huis en ook in uw familie. U die daar bent depressief, u die daar bent verdrietig, u die daar bent met de gedachte om de hoop op te geven. Ik bedoel, u wilt stoppen met alles en misschien zelfs vluchten van de problemen, denkende als u gaat reizen naar een ander land, naar een andere plaats, daar gaat u rust vinden. Maar daar is de oplossing niet. De oplossing is binnen in u. De oplossing, beste kijker, is uw geloof. En ik zeg nog meer, de zelfmoord plegen om die problemen dat u bent net mee maken op te lossen, dat gaat ook niet helpen. Kijk wat de Bijbel zegt. Want zo zegt de Heere tot het huis Israëls, zoekt mij en liefde. Zoekt mij en liefde. Wanneer u God zoekt, u ontvangt leven. U ontvangt weer de verlangen, de zin, de kracht, de wil om te leven. Iets dat u al verloren heeft. God wil uw leven veranderen. Daarom neem de stap. Zoek hem. Zoek God. God is klaar om uw leven te veranderen. God is klaar daarvoor. Daarom heeft u gelaten dat u daar zou zijn zitten voor deze tv of voor deze apparaat en dit programma kijken. Om u te tonen dat voor uw situatie, voor uw problemen, er is oplossing, er is een uitweg. Nu, u moet doen wat deze mensen hebben gedaan. U dient de stap te nemen om te verlaten daar waar u bent en naar God toe te komen. Ik wil dat u zou uw glas water voorbereiden, omdat wij zullen bidden in uw voordeel, zodat de Heer kracht aan u daarvoor zal geven. U bent niet geboren om te lijden. There is a solution. Het is niet het einde. Bibi e meke alasani kontu. Gadona apasi i ala you problema. God is not against you, He helps you. Het woord van God zegt, kom tot mij, allen die vermoeid en belast zijn, en ik zal u rust geven. Believe. Bibi. Geloof. Bibi. De universele kerk is dagelijks open om u te helpen. Ons adres is Keizerstraat 159. Maak contact met ons via 8555519. Neem uw glas water in handen. Laten we praten tot God. Laten we bidden met geloof. Sluit uw ogen alstublieft. Heere onze God en onze Vader. Het staat geschreven in uw woord. Zoekt mij en leeft. Het is zo duidelijk, mijn Vader. Wanneer wij u zoeken, wij ontvangen weer de zin, de wil om te leven, mijn Vader. En daarvoor bid ik voor deze persoon die de wil om te leven heeft verloren. De problemen die ze zijn en net meemaken zijn zoveel, mijn Vader, dat ze hebben geen zin meer om te leven. Ze denken vaak om de zelfmoord te plegen en iets geks te doen met zichzelf. Maar mijn God, door uw kracht, ik geloof dat deze persoon wordt nu aangeraakt. En wanneer zij van dat water zou drinken, ze gaat helemaal zich anders voelen. Ik bid mijn Vader voor deze persoon die in een ziekenhuis is. Deze persoon die is op straat. Deze persoon die is even gestopt ergens
En daar heeft zij de gelegenheid gekregen om dit programma te volgen. Mijn vader, het is niet per toeval dat zij dit programma is aan het volgen. Dan geef van deze persoon hoop. Geef van deze persoon het geloof. Geef van deze persoon de zekerheid dat haar familie hersteld zal worden. Dat haar huwelijken hersteld zal worden. Dat de financiële problemen opgelost zullen worden. Mijn God, ik stel vast dit water gezegend in de naam van de Vader, van de Zoon en de Heilige Geest. En als u gelooft, zeg amen. Amen. Je mag drinken van het water. Ik ben zeker dat de Heer heeft u aangeraakt. Hou diep adem in u. Hou diep ademen. Neem diep ademen. Zo. Uitademen. Je voelt zich anders. Ja toch? Dat is een teken dat de Heer met u is. En hij wil uw leven veranderen vanaf vandaag. You hear me good? Kunt u mij goed horen? Yes. Jawel. Tell us Vertel how ons many years you used to suffer hoeveel jaren with was this jij problem. met deze problemen. Ik heb meer dan More jaar than geleden 20 years. met een oor, ik zal niet zeggen over, ik weet niet wat het was. I didn't know what it was. Maar na verlaten van die kerk hier zo, When I came to church, naar huis te gaan. I go back at home. En plotseling voelde ik, And then I feel ik kon gewoon staan. I couldn't stand up. Of zonder naar rechts te kijken. Want zo moest ik vroeger horen. Ik moest zo centraal I must stand up so dat to ik hear. iedereen kan horen. Maar nu kan ik gewoon But staan. now I can stand up En ik hoor alles. and I can hear everything. Ik begon te huilen hoor. I begin to cry because Het is zo lang. it's so long. Apneumachine. I had a machine. Apneu betekent dat je snurkt. Die machine. I had a machine. En ik ga naar huis. And I went at home. En iets zegt tegen mij, zegt Something tell me, gebruik die machine niet meer. do not use this machine En anymore. iets anders zegt me, And something else tell me, use the machine. Use. ik heb hem in stukken losgemaakt. I loosen it. Ik heb hem schoongemaakt. I clean it. In dat tasje gezet. I place it in my bag. Dat weer in Nederland. And I bring it back to Holland. Dat was het. And that was it. En ik ben blij. And I'm happy. What can you say Wat kan u zeggen for those who are here voor sick? degenen die zijn hier ziek? Gewoon volhouden. Continue. En in de Heer daarboven. Hij lag daar zo, toen we daar gingen, hij zag er niet goed uit. Hij lag, er waren apparaten, hij kon niet goed ademen en zo, hij heeft pijn. En hij heeft volgens mij een plaat in zijn heup, als ik het goed heb. Ja, en hij had pijn. Toen hij me zag, zei, hij sliep. Hij had zijn hele lichaam dichtgemaakt met een deken. Toen deed ik dit. Roy, toen heeft hij die deken weggehaald. Toen zei ik, is Maries. Toen zei hij van, ja. Toen heb ik pastor Anthony uitgelegd. Toen heeft pastor Anthony hem gezalfd. En daarna voor hem gebeden. Vroeger moest je helemaal bukken om te horen wat hij zei. Maar nadat we voor hem hadden gebeden, kwam dan dus zo'n geluid dan duidelijker. Je hoeft dan niet dichtbij te gaan om te horen wat hij zei. En de tweede week zijn we daar weer gegaan. Hij zag er veel beter uit en hij sprak. En we hebben gebeden. En hij zegt van, ik kom voor zondag naar huis. En het was vrij. Donderdag, ja donderdag. Klopt. Belde zijn moeder op, zegt ze heeft geen vervoer om hem af te halen. Dus dan moest mijn man gaan, kon ik niet naar de dienst komen donderdag. En ik zeg ja,
God is groot, hij heeft het gezegd en hij geloofde daarin en hij is werkelijk voor zondag naar huis. Dus voor zondag zei hij dat hij naar huis Ja, zou gaan. toen we klaar waren met het gebed zei hij van voor zondag kom ik naar huis. Ik vond het wel een beetje vreemd, maar niet vreemd. Ik dacht van God is goed en God is groot en het gaat gebeuren als je gelooft. Ik zei hem van geloof je daarin? Hij zegt ja, ik geloof daarin. En het is gebeurd, hij mocht donderdag naar huis. Ja, meneer Roy. Goedemorgen, meneer Roy. Goedemorgen. Nu uw stem komt, toch? Hoe voelt u zich? Huh? Kunt u wel praten dan? Oké. Wij zullen voor hem bidden, mensen. Hij was helemaal in het ziekenhuis. Maar beetjes bij beetjes, je ziet dat het gaat. Dus hoe lang was hij daar in het ziekenhuis? Kom dit. Ik geloof. Was het 3 of 4 weken? 4 weken. Ja, 4 weken lang. Dus dat was een redding die hij had gemaakt. Yes. Ja, en daardoor is hij zo op een rolstoel beland. Ja, maar hij is eerder al longpatiënt. Oh, hij was al longpatiënt. Ja. Dus ja, dat maakt het nog erger. Ze moesten hem opereren om het vocht dan weg te halen. En voor mij het systeem werd gefiltreerd, want er waren flessen en zo op de grond die aan het borrelen waren. Dus ik heb geen zuster gesproken, dus ik weet niet wat het precies was. Oké. Dus, meneer Roy, u gaat, kunt u lopen? Loopt u? Ja, zo'n beetje. Zo'n beetje. Dus dan sta even op daar, laat me zien. Laat me zien. Laat me zien. Ja. Laat me zien, daar, sta op daar. Dus u kunt wel opstaan, ja. Kom naar deze kant zo. Dus u heeft geen kracht daar, ik hou u vast. Loop op. Loop op, ja. Met moeite, maar u gaat zien mensen. Hij was 3 weken, toch? 4 weken in het ziekenhuis. En toen we thuis waren, ik heb een trap, hij moet een trap naar beneden klimmen. Heeft hij dan gewoon vanuit de auto naar boven gelopen. Dus hij heeft geen rolstoel nodig. En mijn man begon van bovenuit te schreeuwen. Ja, in een rolstoel, maar het go naar kerkie, in go naar een rolstoel. En werkelijk, de rolstoel is in de auto, maar hij heeft het niet gebruikt. Hij heeft gewoon... En u staat lang hier, hè? Ja. Loop een beetje hier, loop daar, laat me zien. Kijk daar. Dus hij is genezen? Ja, hij is helemaal genezen. Voelt u goed? Jawel. God is goed, hè? Ja. Geef een sterk applaus voor de Heer. Geen rolstoel meer nodig, u bent genezen. Goedemiddag mensen, ik ben hier met mevrouw Alex. Mevrouw Alex, wat God gedaan heeft in uw leven? Goedemiddag, pastor. God heeft een wonder gedaan in mijn leven. Qua financiën en ook in andere gebieden. Maar we gaan het hebben over het financiële leven. Mijn financiële leven was kapot, niet goed. Ik verdiende weinig en ik kwam niet uit. En God heeft verandering daarin gebracht. De verandering die God heeft gebracht doordat ik maandags kon volgen. En ik de gebedsstekking volgde. En ik zette mijn tiende, ik zette God op de eerste plaats. Is er verandering gekomen. Ik kon uitkomen met mijn salaris. Alhoewel het weinig was en ik begon te groeien. Ik kreeg dus meer, ik kreeg een promotie. En onlangs heb ik ook dus een promotie gekregen. Het is dus waarbij ik een waarde heb aangeboden gekregen waarvoor ik de papieren niet voor heb. Maar God heeft deze deur geopend. En ik dank God daarvoor. Ja, u heeft een promotie gekregen. U had niet alles papieren zodat u kon werken waar. U bent nu het werk, maar toch heeft God u gezegend. Deze deur voor u geopend. Klopt, pastor. De baan dat ik moet doen, moest ik bepaalde bescheiden eigenlijk hebben, maar die heb ik niet. En zo kan ik zien dat het Godse hand is, want anders zou ik deze baan niet kunnen doen. En de salaris die ik erbij heb gekregen, komt alleen dus van hem, door zijn hand. Ja, u gelooft
dat door uw trouwheid, door uw gebedskerk op maandag, heeft God deze deur voor u geopend, heeft God deze promotie toegegeven. Kom, pastor. Mevrouw Vivian, heeft u een test gedaan met God in de 10e? Wat is gebeurd? Ja, ik heb een test gedaan in de 10e. Ik ben gezegend, als het ware. Ik doe een thuiszorg. Ik vind dat het niet betaald was. Ik heb die zoon van de persoon gebeld. Hij zei van, ik ga kijken. Een van de man kreeg dat envelop. Maar het bleek dat ik die verhoging niet heb gehad. Ik heb hem weer gebeld. Zei van, je krijgt het nog. Afgelopen zondag, toen ik van de kerk kwam, ben ik thuis aangekomen, werd ik gebeld om een envelop te gaan halen. Ik heb gekeken, ik heb 100% erop gehad. 100% heeft u gehad? Jawel. Ziet u, wanneer u trouw bent, wanneer u doet een test met God, dan God zal de deuren voor u openen. Dan u heeft 100% gekregen. Jawel. Door middel van uw trouwheid, het werkt. Wanneer de persoon trouw bent, het werkt. Ja, ik ben trouw aan mijn 10e. Dus en ik heb ook doorgezet. Maak kennis met het werk van de Universele Kerk. Wij zijn een evangelische christelijke gemeente die open is 7 dagen in de week en hebben per dag 5 diensten. Om 7 uur, 10 uur, 12 uur, 3 uur en 6 uur in de avond. De pastors zijn beschikbaar voor gebed en counseling. Wij bezoeken ook zieke mensen thuis en in het ziekenhuis. Dit is geheel gratis. Wij hebben een actieve jongerengroep met wekelijkse activiteiten voor de jongeren. Ook de Unisocial groep, vooral in deze periode van pandemie, actief om de mensen zowel fysiek als geestelijk te ondersteunen. Om dit werk te blijven doen, rekent de kerk op de vrijwillige donaties. Wilt u ons helpen? Dit is hoe u het kunt doen. U kunt overmaken via internetbankieren. Ook mensen in het buitenland. Maak gebruik van de SWIFT-code. U kunt ook naar de bank gaan en storten het door u gekozen bedrag. Of via de Mopay-app. Ook gewoon langskomen in een van onze filialen. Hoofdkerk aan de Keizerstraat, Lelydorp, Flora, Tourtonne, Kommerwijnen, Latour, Domburg, Nikeri, Quata, Kwarasan en leggen op het altaar. Kunt u niet naar de kerk komen, heeft u ook de mogelijkheid uw gebedsvraag en uw vrijwillige donatie op te sturen naar de Universele Kerk, Paramaribo Centrum, Keizerstraat 159. Alvast bedankt en dat God u zegent. Sluit uw ogen alstublieft. Mijn God en mijn Vader, gebaseerd op uw woord, wij bidden voor Suriname. Heere Jezus, wij verenigen ons geloof om te bidden voor deze natie. Vragende naar uw bescherming, naar uw verlossing, vragende naar gezondheid, vragende naar uw begeleiding. Omdat als het land wordt door u begeleid, het gaat zeker naar voren gaan. Daarom, mijn God, ik leg Suriname in uw handen, in de naam van de Vader, van de Zoon en de Heilige Geest. En als u gelooft, dan zeg amen. Amen.
Ik wens u een gezegend dag verder. U kunt ons bellen voor meer informatie. Als u wilt, kom vandaag nog. We hebben diensten en u kunt zeker in deze diensten bijwonen. God zegent u, fijne dag verder en tot de volgende keer. De eredienst is mede mogelijk gemaakt door Eredienst Kitchen. Hier bent u terecht voor al uw cakesoorten zoals marmer, red velvet, pruimencake en meer. Er wordt ook geleverd bij enkele supermarkten. Voor meer informatie bezoek de Facebookpagina Eredienst Bollen of stuur een berichtje op het nummer 8622520.